het gebeuren. En zie je die boeren op de trekker scheuren. Ja, stroom in de zak is gezocht. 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 Je zit er toch echt niet van weten, al heel de zak bij honderden scheten, want al die strand die trekt haar deun. Je bent het nog net niet bij. Ja, stroom in de zak is gezocht. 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 Dat is zo het zo. Het wil al groeien met die stroom van die koeien. En niet het lossen en dan moet het gebeuren. Je ziet die boeren op de trekker.